Mark at Unity in de Unity.nu. Vrij Mibo, de vrijdagmiddagborrel. En ja, het is politiek gezien ook wel weer een druk weekje geweest. En niet alleen politiek gezien, maar ook qua financiën. Want in Voorschoten is de begroting gepresenteerd. Eigenlijk gewoon het huishoudboekje van de gemeente Voorschoten. En we gaan even bellen met de wethouder van Financiën in Voorschoten, Marcel Kramwinkel. Meneer Kramwinkel, goedenavond. Of goedemiddag nog. Ja, goedemiddag nog. U zit in de auto? Ja, inderdaad. Mag ik dan vragen waar u naartoe onderweg bent? Of is dat privé? Ik kom van Nijmegen en ik rij nu weer naar huis, naar Voorschoten. We hadden vanmiddag de uitreiking van de certificaten omdat we werelderfgoed zijn geworden van de UNESCO. Kijk, het was gewoon voor werk. Ja, het was voor werk, ja, inderdaad. Ja. Uw werk houdt vooral dingen met financiën in Voorschoten. En ik denk toch wel dat het grootste nieuws is dat de onroerend zaakbelasting, dus eigenlijk de belasting voor alles wat in Voorschoten staat, komend jaar met 8% omhoog gaat. Kunt u dat even uitleggen? Ja, dat heeft te maken met met de financiële situatie van een paar jaar geleden. Dus we zaten toen in zwaar weer. Toen zijn er allemaal maatregelen afgesproken om de begroting op orde te maken. En dit is een van de maatregelen die we dus nu dit jaar moeten doorvoeren. En dat heeft te maken met het feit dat de belasting op kabels en leidingen, die mogen wij niet meer heffen. Zo'n precario-heffing, dat scheelt ons vanaf volgend jaar 1 miljoen per jaar. En de helft van dat bedrag moeten we met de OZB terughalen en de helft halen we uit de begroting ergens. Dat is de reden dat dus één keer die OZB met 8% nu wordt, ongeveer 8% wordt verhoogd. Andere gemeenten die hebben gezegd de precario, dat inderdaad dat recht om die leidingen, om daar geld uit te halen, om dat uit te smeren over meerdere jaren. En Voorschoten kiest ervoor om dat in één keer te doen. Wij doen het in één keer. En het systeem van de wet is dat degene die leidingen en kabels hebben, dus dat zijn de elektramaatschappijen en de gasmaatschappijen, dat die dat via tarieven weer aan de inwoners teruggeven. En we hopen dat ze dat doen, maar wij kunnen het in ieder geval niet meer heffen, die belastingen. Daarom moeten we ingrijpen. Kijk, helder. Dan is er nog iets anders wat duurder wordt. Dat is namelijk de afvalstoffenheffing. Het recht om je vuilniszak in de container te gooien, dat kost ook meer geld om te verwijderen, hè? Ja, dat heeft met twee dingen te maken. We hebben de afgelopen jaren eigenlijk voor een dubbeltje op de eerste rang gezeten in Voorschoten. De tarieven waren vrij laag. Maar de kosten van afvalverwerking gaan enorm omhoog nu. En dat moeten we dus gaan doorberekenen. En het andere is dat we nog steeds veel te veel afval produceren wat afgevoerd moet worden. En die twee redenen maken het dus maken dat we de afvalstoffenheffing helaas moeten laten stijgen. Ja, en dan verder is er ook nog positief nieuws, namelijk dat er 451.000 euro over is. Ja, wij hebben een sluitende begroting. Dat is nu voor de vierde jaar op rij. Daar ben ik heel trots op, want we komen zoals gezegd uit een hele moeilijke situatie. Sluitende begroting en we hebben een overschot van ongeveer 4,5 ton. En dat is structureel, dus dat is de komende jaren ook zo. We hopen dat vast te houden, want dit geeft ook ruimte om nog een aantal ambities te gaan betalen die we nog niet in de begroting hebben staan. Wij moeten ons gemeentehuis vernieuwen, bijvoorbeeld. En we moeten ook een hele flinke slag maken met de verduurzaming van ons vastgoed. Dat gaat ook geld kosten. Dus we hebben in ieder geval een ruimte in de begroting om dat soort ambities ook waar te maken. En wat we in ieder geval gaan doen is dat we plannen afronden voor 500, 600 woningen deze raadsperiode, zodat er eindelijk weer gebouwd gaat worden. Kijk, een mooie begroting als ik het zo zie. Voorschoten komt van ver en daarmee bedoel ik de financieel gezien de provincie greep bijna in inderdaad. En nu weer back on track. Mede te danken aan u als wethouder, zo simpel kunnen we het wel stellen. Even vooruitblikkend, de verkiezingen komen eraan. Hoe staat u erin? Gaat u nog door? Wilt u de post houden? Nou ja, ik vind het een hele mooie baan. Dus, maar dat is natuurlijk aan de partij om mij voor te dragen. En natuurlijk afhankelijk van de verkiezingsuitslag en de coalitieonderhandelingen straks. Dus we gaan het wel zien. Ja. Voorlopig zeg ik eerst zorgen dat deze begroting goed door de raad gaat en dat we de beloftes waarmaken die erin staan. Kijk, helder. Wethouder Marcel Kramwinkel van de gemeente Voorschoten over dus de begroting. Dank u wel en een fijn weekend. Oké, graag gedaan. Tot ziens.
even na 5:30 op deze vrijdag 8 oktober. En in de studio Ilke van der Nouwelen van Lokaal Oegstgeest. Ilke, welkom. Ja, dankjewel. Fijn om je weer eens na die lange tijd te zien. Heeft een beetje te maken met het hele corona gebeuren. Dat je toch wel een beetje de afstand, of hoe noem je dat, een beetje... De nabijheid gaat missen. Wat zeg je? Weet je? De nabijheid gaat ja, missen. Nou ja, dat. En aan de andere kant vind ik het soms ook wel heel relaxed om niet te veel mensen in de buurt te hebben. Zeg ik heel eerlijk. Maar dat is inderdaad zo. Hoe heb jij dat ervaren, die hele COVID-tijd? Ik probeer het maar snel te vergeten. We hebben vorige week weer de eerste fysieke raad gehad, die inhoudelijk was. We hadden daarvoor ook nog de herbenoemingsraad. Maar het was al met al 1,5 jaar geleden. De laatste fysieke raad was februari 2020. Ja, nou, daar ga je al. Ja. Het is echt wel even geleden. Je zit in de gemeenteraad van Lokaal Oegstgeest. De oppositiepartij, een van de oppositiepartijen in het dorp. En even een stukje terug, want dan kan ik het even uitleggen. Ik kreeg van een aantal mensen, van een aantal politici in de Leidse regio, berichtjes met... Hey, weten jullie bij Unity.nu dat dit er is? Ik zeg, nou, wat bedoelen jullie? Ik kwam er uiteindelijk op neer dat er een soort overleg was, of een soort bijeenkomst voor alle raadsleden uit de hele Leidse regio in Leiden-dorp. En dat ging dan over samenwerking in de Leidse regio. Dat is ongeveer, dat klopt, ja, toch? Klopt. Er was een raadsledenbijeenkomst vorige week in Leiderdorp. Ging over een rapport van Berenschot, wat in opdracht van de Leiderdorpse Raad was geschreven. Ja, en dat rapport, dat onderzoek, dat heeft ermee te maken dat ze in Leiderdorp op een gegeven moment hebben gezegd, zo van ja, fusie, geen fusie, samenwerken, wel niet. We willen wel eens weten waar we het over hebben. Dus die hebben inderdaad dat bureau Berenschot opdracht gegeven. Ga nou eens uitzoeken hoe we het beste kunnen samenwerken, wat de voor- en nadelen zijn. Ja, dat klopt wel, ja. En daar hebben ze dus ook Oegstgeest, Zoeterwoude, Voorschoten en Leiden in meegenomen. En ik denk, als je nou goed wil samenwerken, dan moet je ook aan de voorkant eens vragen of die dat ook willen. Of ze een onderzoek willen. Ja. Ja, Leiden-Dorp heeft hem betaald, toch? Dat hoop ik. Ja, nou, dat scheelt. Ja, ik hoop dat ze het betaald hebben. Ik zou niet weten wie het anders betaald zou moeten hebben. Maar het punt is wel dat na de verkiezingen in 2018 was wel duidelijk dat in Oegstgeest men... die zelfstandigheid heel belangrijk vindt. En ja, dat is wat ons betreft, is daar een eindconclusie bereikt. Ja. En als dan een andere gemeente weer een rapport gaat laten schrijven over fusie, en zo werd het ook gepresenteerd, en tegelijkertijd werd gezegd, ja, fusie is eigenlijk een gepasseerd station. Dus het zorgt voor veel rumoer, veel ruis. En dat... Maar dat al 4 jaar, of misschien al wel langer. Want ik meen me te herinneren, misschien dat het een pijnlijk onderwerp is, is dat jullie een van de partijen waren die voor een fusie waren bij de vorige gemeenteraadsverkiezingen. Wij hebben ons toen heel expliciet uitgesproken. Ja. En dat had verschillende achtergronden. Op dat moment waren we in een traject dat begeleid werd door Elko Brinkman. En ja, daar was een bepaald momentum nog even daar gelaten hoe de zaken er in Oegstgeest op dat moment bij lagen. Mm-hmm. Want ja, als de zaken niet op orde zijn, ja, dan kan je op een bepaald moment niet anders meer. Ja, en we kunnen ook wel concluderen dat de Oegstgeestenaar tegen een fusie was. Want dat hebben we gezien in de verkiezingsuitslag. Jullie hebben een zetel in moeten leveren. Terwijl alle lokale partijen in heel Nederland er zetels bij kregen. Ja. Dus even aan de hand van de verkiezingsuitslag die voor jullie niet gunstig waren. Maar kunnen we wel concluderen dat fusie, dat Oegstgeest daar tegen was. Zeer zeker. En doorgaans zullen lokale partijen zich op een dergelijk standpunt stellen. Dus wij waren een vreemde eend in de bijt en daar zijn we genadeloos op afgerekend. Ja. Want ik denk dat zonder dat standpunt hadden we misschien wel 3 of 4 zetels kunnen hebben. Ja, maar we kunnen in ieder geval iets constateren dat de Oegstgeest in ieder geval er niet heel veel mensen blij mee zijn. Als we dan even gaan kijken naar Zoeterwoude, daar is bijna de gehele gemeenteraad zelfstandigheid, geen fusie, valt niet over te praten, samenwerken prima, maar dat doen we wel een beetje op onze manier. Voorschoten heeft gekozen voor de Leidse regio, maar wel voor onafhankelijkheid. Die hebben namelijk hun ambtelijke organisatie met Wassenaar helemaal opgedoekt. Nou, hoe zelfstandig wil je het hebben? En ja, Leiden-Dorp is een beetje 50-50. Daar lijkt het op. Dus ja, eigenlijk hoeven we dit gesprek niet te hebben, want de regio wil het niet. Nou, dat was eigenlijk ook waarom wij richting die raadsledenbijeenkomst gingen. Want wij hadden ook zoiets, ja, we zijn hier al uit. En waarom moet dit nou op dit moment weer opgebracht worden.
Dus dat, daar waren we niet gelukkig mee. En we waren ook wat onrustig daarover. Want wat is de agenda die daarachter schuil gaat? Dat was eigenlijk bij veel mensen die uit Zoeterwoude waren veel aanwezigen. Maar ook uit Oegstgeest waren er verschillende mensen. En die maken zich dan ook zorgen. Die denken, wat gebeurt hier? Wat wordt hier bedacht met z'n allen? En dan zou je zeggen, dan gaan we niet. Maar we hadden toch zoiets van, laten we maar even goed gaan kijken. En ook een standpunt innemen daarover. Ja. En? Wat is het standpunt? Wat is daar gebeurd? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat je aan alle partijen in Oegstgeest vraagt, ben je nou voor die zelfstandigheid of niet? Want wij hebben bij de vorige verkiezingen heel duidelijk ingezet op fusie. Dat was ook echt vanwege het feit dat binnen die bestuurlijke organisatie er nogal wat missers waren. En wij dachten van ja, als je het niet kan, dan houdt het op een bepaald moment op. Maar heel veel partijen hebben met meel in de mond gesproken en ook nu zou ik zeggen, ja, vraag het al die partijen maar. CDA, VVD, Pro, D66 en van HVO weet je het. Die zijn altijd al voor zelfstandigheid geweest. Mm-hmm. Ja. Ja, en dan weet je in ieder geval wat meer. Ilke van den Ouwelen van de politieke partij Lokaal Oegstgeest, nogmaals welkom. Ja, dankjewel. Misschien een beetje een onverwachte tussendoorvraag. De verkiezingen komen eraan. Ja. Ga jij door? Jazeker. Ja. Okay. En heb je al hoeveel zetels willen jullie? Ik denk dat we heel veel zetels kunnen pakken. En ik heb ook echt hard mensen nodig. Dus dat wil ik dan hier ook graag zeggen. Dus als mensen zich geroepen voelen om iets te betekenen voor Oegstgeest, dan wil ik graag dat ze zich laten horen. En misschien in 2-3 zinnen even, waar staat Lokaal Oegstgeest voor? Lokaal Oegstgeest is een partij die zich inzet voor het behoud van een groen en zelfstandig Oegstgeest, waar mensen plezierig kunnen wonen in plaats van dat we worden opgeslokt met bouwplannen die vanuit Leiden worden uitgerold. Oké, okay, nou dat is het verkiezingsprogramma dan inmiddels, is die al vastgesteld. Ja, nee, het mooie twee mooie volzinnen. We hadden het even over die regio, de Leidse regio en over die regio bijeenkomst. Die dus geweest is afgelopen woensdag, vorige week woensdag. Ja. Niet afgelopen woensdag, maar de woensdag daarvoor. Hoe moeten we in de Leidse regio samen gaan werken? Misschien is dat de vraag die beantwoord moet worden eens een keer. Ja, dat is de vraag. Uiteindelijk was dat ook al snel duidelijk in die bijeenkomst. Want degene die dat presenteerde, Berenschot, die zei van ja, ons is gevraagd ook fusie te onderzoeken, maar dat is een gepasseerd station. Hoe kunnen we nu wel beter met elkaar samenwerken? En nou ja, daar kwamen wat platgetreden paden. Mm-hmm. Van ja, we moeten lef hebben en we moeten elkaar zien te vinden. Maar uiteindelijk is natuurlijk een bijeenkomst die je toch onder het mom van een fusie aftrapt. Ja, die zet al een beetje kwaad bloed bij met name Zoeterwoude en Oegstgeest. Valse start. Maar valse fusie start. Is een gepasseerd station. Ja. Dat zegt dat onderzoek. Dat zeggen de randgemeenten. Ja. Weet jij hoe Leiden daarin zit? Dus dat leek me altijd een beetje 50-50. Leiden hoeft niet zo nodig meer. Dat is eigenlijk het verhaal geweest na het debakel van Brinkman. Ja. Om het zo maar te zeggen. Want ja, daar is niks uitgekomen. Er is veel in geïnvesteerd. Leiden heeft daar een voortrekkersrol in gehad. En dat is als een nachtkaars uitgegaan. Ja. En dat heeft voor wat kinderzinnen gezorgd in Leiden. Ja. Dus het Leiden hoeft het ook niet meer. Niet per se. Hoe denkt de provincie erover? Ik denk dat de provincie graag een fusie zou zien in dit gebied. En die gaan er niet over, dus dat scheelt? Nee, maar die zullen wel proberen hun invloed uit te oefenen. Ja. En dat kan bijvoorbeeld bij het ministerie, want die kan uiteindelijk een beetje er naartoe gaan bewegen. Ja, het ministerie of via Holland-Rijnland of via colleges. Daar is natuurlijk veel beïnvloeding ook. Ja, dat heet de lobby. Dat heet de lobby en het is geen geheim dat onze CDK eigenlijk denkt, nou, Oegstgeest kan best gemeente Leiden zijn. Ja, dat is de commissaris van de Koning, Jaap Smit, die ook toevallig in Oegstgeest woont. Ik weet niet of dat er iets mee te maken heeft, maar die vindt dat wel bij elkaar kan? Ja, en ja, dat is vanuit zijn standpunt begrijpelijk. Maar voor de bewoners, burgers, is dat volstrekt onwenselijk. Ja, dat is in ieder geval helder. Dus wordt fusie een verkiezingsthema? Nee, dat moet het niet zijn. Want okay, als dat weer een thema wordt, dan denk ik, ja, dan zijn we in de herhaling aan het schieten. Ja. En dan moeten we nu ook maar gewoon misschien een referendum doen. Dat kunnen we nog voor de verkiezing doen. Dat kunnen we tijdens de verkiezing doen. Heeft Oegstgeest een referendumverordening?
verordening weet ik niet, die is zo geschreven. Maar wij kunnen een referendum houden. Ja. En tegelijkertijd denk ik, ja, het is een gepasseerd station, want de kiezer heeft zich uitgesproken. Ja, tegen een fusie. Zo tegen blijkt. Een fusie. Ja, ja. Helder. Even naar de verkiezingen in 2022 toe. Wat worden dan wel de thema's in Oegstgeest, als het aan jou ligt? De grote ruimtelijke ontwikkelingen. En de geest? Verlies aan groen. Nou, we gaan maar over en de geest. En Patio La France, Hofbroeker Park. Aantal ruimtelijke dossiers die zorgwekkend zijn. Ja. Ook veel hoogbouw, massaliteit daarin. Verdwijnen van groen. Dus er ligt heel veel op dit moment. Ja, kan ik me goed voorstellen. Met Eelke van den Ouwelen van Lokaal Oegstgeest, waar we rustig aan de richting de verkiezingen aan toe aan het denken zijn. Want over 6,5 maand is het al zover. Ja, het is heel het ook kort. Te rekenen nu, hè? Nou, volgens mij is het korter dan 6,5 maand, want het is maart, half maart. Ja, ja 22 maart 2022 gaan we wel naar het stemhokje. En dan mogen we stemmen op de kandidaat die... wij vinden ons mag vertegenwoordigen voor de komende 4 jaar. En dat mag natuurlijk ook in Oegstgeest. Ja, en dan hebben wij 21 raadsleden. We hebben er nu 19, maar omdat we gegroeid zijn, hebben we er meer straks. Dus die tweede zetel voor jullie zit er sowieso in? Die zit er sowieso in. Oké, dan hou ik je daaraan vast. Dat is dan afgesproken. En wat gaat Lokaal dan proberen te bewerkstelligen de komende 4 jaar? Nou, we moeten echt... terug van die massale bouwplannen die nu klaar liggen om verwezenlijk te worden. En dat is en de geest met 150 zorgwoningen. Dat is het Hofbroeker Park, waar een hele volumineuze ontwikkeling op stapel staat. Dat gaat over Patio. En ja, ik snap het ook niet. We zitten aan het eind van een raadsperiode. En dat men bedenkt om dit er nog doorheen te duwen net voor de verkiezingen. Oké, waarom gebeurt dat? Ik denk omdat dit college gevallen is, 1,5 jaar geleden. En dat men vertraging heeft opgelopen met de realisatie van plannen. Nu nog even alles wil doorduwen. Ja, toch wel, dus kennelijk. En kan het ook zo zijn dat die plannen te groot zijn voor een dorp als Oegstgeest? Voor het ambtelijke apparaat, voor de wethouders, nou ja, voor het ambtelijke apparaat zijn ze te groot. Vaak worden die plannen voorbereid door externe bureaus. En toevallig hebben we komende dinsdag een beeldvormende vergadering over bestemmingsplanfouten. Daar heeft een artikel over gestaan in het Leids Dagblad. Bestemmingsplan ellende en ambtenaren die aan hun lot worden overgelaten. Ja, dat zegt wel iets over de enorme druk in die organisatie. Ik weet van andere gemeenten dat het personeelstekort groot is. De kennis wegloopt naar andere organisaties en bedrijven en gemeenten. Dat het heel moeilijk is om als relatief kleine gemeente mensen te houden en aan je te binden. Heb jij enig idee hoe dat in Oegstgeest is? Nou, ook dat wordt geconstateerd in dat rapport. Er is een groot verloop. Maar wat ik heel graag wil weten is of dat verloop autonoom is. Of dat het ook samenhangt met de enorme ambities. Want er wordt ook in het rapport geconstateerd dat er forse ambities zijn. En misschien wel te forse ambities. Ja. En dat die wethouders eigenlijk... Er is geen coördinatie, geen afstemming. Dus iedereen loopt daar op zo'n afdeling ruimtelijke ordening binnen. En die zegt van ja, ik heb iemand nodig die dit gaat trekken. En volgens mij weten ze van voor niet dat ze van achter bestaan. Ja. Oké, dat is dus de chaos op het gemeentehuis. Ja. Oké, als ze er al zijn, want het is nu vooral nog thuiswerken volgens mij. Dat zorgt er dus voor dat die bouwplannen te groot zijn voor een klein dorp als Oegstgeest. Maar ja, je moet toch iets, want we hebben woningnood... Stukken grond, daar moet wat mee, er moet geld in het laadje. Je wil woningen bouwen. Ja, de bouwplannen zijn te groot, maar dat gaat over de ontwikkeling. Waar het mij om gaat, is dat de massaliteit in die ontwikkeling... De ontwikkelaars die willen niks anders dan de grenzen van hun van de mogelijkheden opzoeken. En daar rinkelt de kassa. Ja. Dus dat is ook hetgeen waarvan je dan kan zien van ja, daar gaan we als gemeente Oegstgeest... gaan we daar niet beter van worden, van dit soort massale ontwikkelingen. Daar wordt het niet leefbaarder op. Dat betekent ook zaken voor het verkeer en de files. Moet de Oegstgeest het dorp blijven dat het is? Ja. En ook als dat betekent dat jonge Oegstgeestenaren... niet in het dorp kunnen blijven wonen omdat er geen huis is? Nou kijk, we gaan sowieso ontwikkelen en ook... Dat beeld wat je nu schetst, dat is een beeld van de hele Randstad. En dat wordt niet anders op dit moment. Natuurlijk moet er gebouwd worden. Je ziet wel dat Leiden, die gaat flink de hoogte in bij de Willem de Zwijgerlaan. Je hoort daar
nou ook taal, dat daar in Leiden-Noord weer flink de hoogte in moet worden gegaan. Maar Oegstgeest is geen dorp waar je de hoogte in moet willen. Nee. En is dat iets wat ontwikkelaars nu wel willen? Ja, ontwikkelaars willen dat, maar dat wil men binnen Holland-Rijnland ook. Maar als we kijken in Oegstgeest, de hoogte in het centrum bij de Irislaan, heb je natuurlijk wel een vrij hoge flat. Ja. Langs de Irislaan überhaupt staan appartementenblokken. Ja, dat is een ontwikkeling in de jaren 70 geweest. En dat is toch een beetje bel. Maar als je er zo naar kijkt, gewoon de bouwstijl. Ik bedoel, het heeft natuurlijk, het zijn vierkante blokken. Ja. En het heeft jeu, het is aardig. Er zijn ook zaken bijgebouwd. Maar er is natuurlijk veel te hoog gebouwd op de aard van Nestlam. Mm-hmm. In die tijd. Dus op het moment dat herontwikkeld wordt, zou lokaal Oegstgeest zeggen... Ja, dat wordt niet herontwikkeld, want dat is allemaal privé-eigendom. Dus dat staat er tot aan het einde der tijden. En wat je wel nu ziet, is je kan sturen aan de voorkant. En als men dus op de La France-locatie 10 hoog wil gaan, net zo hoog als de kerk daarnaast, dan denk ik, ja, dan moeten we echt op de rem gaan trappen. Ja. Dus die bouw, of die projectontwikkelaars, die komen maar met plannen, want die denken, ja, die gemeente Oegstgeest slikt toch alles. Ja, zo is het niet. En ik denk ook dat andere fracties daar kritisch op zijn. Dat geldt in ieder geval het Hofbroekerpark en Patio, zoals ik het in kan schatten. Ik hoop ook dat die partijen heel kritisch zijn ten aanzien van Landgoed en de Geest. Ja, want daar dat is nog een groot project. Maar dat is natuurlijk een locatie die bijna net zo groot is als heel Geest. Het is natuurlijk een gigantische locatie. Het is ook een gigantische locatie, maar het is wel een landgoed. Een historisch landgoed met allerlei bescherming erop. Ik geloof wel viervoudig. Met allemaal verschillende regels, et cetera. Is dat niet gewoon te veel voor een gemeente Oegstgeest om daar helemaal alles te doorgronden? Ambtelijk gezien bijvoorbeeld. Ja, ik kan dat. Ik heb het idee dat dat niet zo is. Dat je dat prima zou moeten kunnen bekijken als gemeente. Maar je kan niet alles tegelijk. Oké. Ja, daar zit het met name in. Ja. En dat wil het college nu wel? Dat wil de projectontwikkelaar? Of? Ja, goed, we hebben met verschillende projectontwikkelaars te maken op die projecten. En nou, bij Endegeest is het hopeloos misgegaan vorig jaar zomer. Daar is wethouder Glasbeek over vertrokken. Die is na de zomer weer teruggekomen. Ja, toen is Huizing verantwoordelijk geworden. Maar kijk, je moet wel weten, ook als burger, ja, wat gebeurt daar nou eigenlijk? En een van de zaken die daar heel belangrijk is dat wij graag de Leo Kannerschool willen. Ja. En die is in bezit, die willen we naar de voormalige Julianaschool. En die is in bezit van de ontwikkelaar. En die wordt als een breekijzer gebruikt. Ja. Oké. Er staat een hoop te gebeuren. Er gaat ook een hoop veranderen in Oegstgeest. En ik neem aan dat lokaal Oegstgeest het kritisch in de gaten houdt. Ja, dat gaan we zeker doen. Is het te veel voor jullie als raadslid? Allemaal dit? Nee, het is veel. Maar ik loop zelf natuurlijk al 12 jaar mee nu. Dus je kent je dossiers. Ja. Maar voor een beginnend raadslid zal het veel zijn. Ja, en verwacht je veel nieuwe raadsleden überhaupt? Ik hoop het. Ik hoop het echt. Verjonging, nieuwe wind. Ja, en mensen die... Kijk, Oegstgeest is toch een soort forensendorp geworden... met veel mensen van buiten die hier... Ja, dat is al jaren. Ja. Dat is al jaren, maar dat wordt er niet minder op. En die mensen die moeten zich wel realiseren dat als ze niks doen... dan wonen ze straks in een ander dorp... waar ze eigenlijk liever misschien niet op die manier zouden wonen. Eelke van der Nouwelen van lokaal Oegstgeest, dank. En een fijn weekend en graag tot de volgende keer. Goed weekend. Erik Maassen van de Socialistische Partij Voorschoten... over de verkoop van het ambachts- en baljuwhuis in Voorschoten. Erik, welkom. Hoi. We gaan even voordat we over het ambachts- en baljuwhuis gaan hebben. De verkiezingen komen eraan. Hoe zit dat bij de SP? Hebben jullie al een lijsttrekker? Oh ja, je zei het net over Julius Teeuwstra in Leiden. Ik ben kandidaat lijsttrekker voor de SP in Voorschoten. Gefeliciteerd. Dankjewel. Nou, dat is mooi. Dat betekent dat het idee is om het linkse geluid de komende 4 jaar ook te laten horen in de Voorschotense gemeenteraad. Is dat nodig? Dat is zeker nodig. En dat blijkt ook maar weer open als deur, we het hebben over het ambachts- en baljuwhuis. Ja, was het nogal een open deur, ja. Ja, nou ja, ik geef ze graag weg. Even over dat ambachts- en baljuwhuis. Gisteravond is er een besluit genomen. Even terug naar het begin. Er staat in Voorschoten een ambacht en een baljuwhuis. Ja. Dat is één pand. Dat waren vroeger 2 panden, daarom heet het zo. Dat wist ik niet. Je daagt me nu uit. Ik ben historicus van huis uit. Ik ga het je even uitleggen. Ja, doe maar. Het ambacht is zeg maar de gemeente van vroeger. Dan hebben we het over de 17e eeuw.
En de Balju, dat was een soort schout, zeg maar. Okay. En die hadden allebei een huis in het midden. En die werkten allebei voor de heer van Duivenvoorde, die eigenlijk de baas was in Voorschoten. Dat is heel lang geleden. Dat is 450 jaar geleden. Die huizen staan er nog steeds. Zijn mooie monumenten. Ja. En de gemeente heeft die monumenten, of tenminste het ambachtshuis, gekregen van de laatste heer van Duivenvoorde, die nog echt een serieuze heer was en vond dat hij wat met de politiek te maken moest hebben. Ja, die heeft dat aan de gemeente gegeven. En die zei, zorg er goed voor. Zorg er goed voor en gebruik het voor ten gunste van de inwoners van Voorschoten. En nou ben ik nooit socialist geworden om te luisteren naar wat een of andere jonker 100 jaar geleden in zijn testament heeft opgeschreven. Maar hij heeft natuurlijk daar wel een punt. Het is een pand dat de gemeente heeft gekregen om het ten bate van de hele samenleving te gebruiken. En dat is de afgelopen 100 jaar ook gebeurd. Het is gemeentehuis geweest, er zijn allerlei tentoonstellingen, toestanden geweest. De kunstkring heeft er jarenlang geoefend en geëxposeerd. En nu wordt het verkocht. Ja, daarover, dat wordt verkocht. Waarom was dat ook alweer nodig? Nou, het was niet nodig. Er was eigenlijk geen reden voor. En nee, voor de duidelijkheid, het ambachtshuis, dat was dus openbaar gebruik. En het Baljuhuis, het andere deel, dat is al heel lang het restaurant Floris 5. Ja oké. Okay. En wat er gebeurde is dat die eigenaar van Floris 5, die dat deel dus huurt van de gemeente, die kwam eigenlijk met een voorstel van, goh, eigenlijk wil ik het hele pand wel kopen. Ja. En op dat moment ging de gemeente daarover nadenken. Willen we dat eigenlijk wel houden, dat pand? En al heel snel besloten ze om verder te gaan praten met die eigenaar van Floris 5, om te kijken of ze het konden verkopen. Ja. Dat is uiteindelijk op een of andere hele rare manier niet gelukt. Ja, dat was heel gek, want eerst was er heel veel weerstand tegen. Er zijn openbare avonden georganiseerd, waarin er werd gepraat met inwoners en verenigingen en de eigenaar van Floris 5, om te kijken hoe we dat die publieke functie van dat gebouw zo goed mogelijk konden invullen. En uiteindelijk leidde dat best wel tot een mooi plan. Ik was niet voor die verkoop. Ik vind dat de gemeente eigenlijk de aangewezen partij is om een publieke functie van een gebouw uit te oefenen. Daar ben je gemeente voor. Ja. Maar het plan wat er lag was best oké. Okay. En toen besloot de VVD dat er meer te verdienen viel voor de gemeente als er een openbare verkoop zou komen. Dus dat was tot nu toe een onderhandse verkoopprocedure. Wat enigszins logisch is, want het idee kwam van hun van de huidige huurder. Ja. En in plaats van verder te gaan in die onderhandse procedure met de huidige huurder, moest er een openbare verkoop komen. Ja. Dat is een beetje zo van, jij huurt iets van mij en jij zegt tegen mij, joh, kan ik het niet kopen? En dat ik zeg, ja, dat is een goed idee van jou. Zullen wij het onder... Oh, wacht even. Ik zet het op Funda. Dan ben jij een beetje... In de huppelepuff gebeten. In de aap gelogeerd. In de aap gelogeerd, ja, die vind ik mooi. Ja, dus voelt dat ook zo? De eigenaar van Floris 5. Ik spreek hem niet heel vaak, maar ik merk wel heel duidelijk dat het bij hem zo voelt. En het gekke is, dat zeg maar de andere politieke partijen die net als de SP tegen de verkoop waren, die zijn er eigenlijk in meegegaan. Die dachten dat ze op die manier de verkoop konden tegenhouden. Dus die zijn meegegaan in dat plan van, ja, deze verkoop is niet goed, doe maar een openbare verkoop. En die zijn nou eigenlijk, om bij de ouderwetse spreekwoorden gebleven, toch een beetje van de wallende sloot terechtgekomen. Ja, dat Want lijkt. Nu is het opnieuw verkocht. Ja, het gaat verkocht worden. Het besluit is gisteren genomen. Ja, en dat is aan een Wassenaars vastgoedondernemer. Ja. Blijft in de buurt, dat scheelt dan wel. Ja, nou dat, ja. Dat, ik weet niet of dat zoveel uitmaakt. Nee, ik weet niet of er een idee is wat voor plannen er zijn. Er zijn wel wat plannen bekendgemaakt. Hij wil er een boutique hotel in vestigen. Dat wilde de eigenaar van Floris 5 ook. Dus wat dat betreft verandert er niet zo heel veel. En hij heeft aangeboden dat dat ambachtshuis in ieder geval voor 50 dagdelen per jaar beschikbaar is voor publieke functie. Ja, dus dat betekent dat op het moment dat... ik noem even wat, de gemeente heeft een afscheidsborrel van iemand, van een raadslid. Dan kunnen ze gewoon zeggen, wij komen even een middagje bij jullie langs. Ik zou het heel jammer vinden als dat een publieke functie zou worden. Het gaat meer over verenigingen die dan daar terecht kunnen om dingen te gaan doen. De paardenmarkt die elk jaar gebruik kan maken van het pand, die ervan gebruik kan blijven maken. Verenigingen naar de kunstkring bijvoorbeeld noemde ik al. Dat soort zaken. Dat is op zich goed, alleen dat plan dat er lag,
was eigenlijk beter. Dat plan van de eigenaar van Floris 5. Want er zaten meer dagen in. Ja, dat. Al kun je daar wel een beetje creatief mee rekenen van wat er nou wel en niet in allebei die aanboden zit. Ja, dus daar is nog wel wat discussie over. Ja. Maar wat er vooral in zat, was dat hij had afgesproken met de gemeente dat er een soort commissie zou worden ingesteld van verenigingen uit het dorp die voor hem zouden bepalen hoe die publieke functie ingevoerd moest worden. Dus inderdaad om te voorkomen dat het alleen een afscheidsborrel van de gemeente zou worden, maar dat het ook echt gewoon iets is waar de gemeenschap iets aan heeft. Ja. Was dat op die manier ingevuld. En ja, dat zit er nu niet in. Nog niet. Nog en niet. Dat vind ik wel jammer. Ja, nog niet zeg ik, want ik heb hier gisteren wel in de gemeenteraadsvergadering vrij heftig over gediscussieerd met wethouder Spil, die dossier nu beheert. En die heeft eigenlijk wel toegezegd dat ze wel die kant op wil. En ze hebben wel in het contract opgenomen dat de gemeente verantwoordelijk wordt om te omschrijven hoe die publieke functie het beste kan worden ingevuld. En ik heb gisteren ook wel de toezegging gekregen, ja, het is een kleintje hoor, maar een toezegging gekregen dat ze daar in ieder geval ook met de gemeenteraad nog over verder gaat praten. Dat we daar ook nog wat te zeggen over krijgen als gemeenteraad. En dat ze dat gaat aanpakken. Dus ik ben wel teleurgesteld dat het dat niet gelukt is om die verkoop tegen te houden. Dat is heel jammer. Wij vinden dat het Amazon Baljuhuis bij Voorschoten hoort. En als iets bij Voorschoten hoort en het is van de gemeente, waarom zou je het dan verkopen? Ja. We gaan wel kleine stapjes de goede kant op. Ja. Maar het is natuurlijk wel stuitend dat de volledige oppositie tegenstemt en dat de coalitie gewoon denkt, zo gaat het wel vaker. Dat soort dingen heb ik wel vaker meegemaakt. Ik loop al een tijdje mee in de politiek. Dat is dan vaak over bijvoorbeeld begroting en dat soort dingen en niet over zoiets. Ook wel over dit soort dingen hoor. Het is jammer. Je zag het wel aankomen. Dus wat dat betreft ben ik ook niet ernstig teleurgesteld. Want dit soort ontwikkelingen meestal wel aankomen. Ja. Ook al bij een commissievergadering. En als je een beetje kan tellen, dan zie je wat de meerderheid wordt. Ja. En waarom is dit besluit niet over de verkiezingen heen getrokken? Ja, dat heb ik nog gevraagd. Er was gisteren ook een inspreekster bij de gemeenteraad. Mevrouw Pauwe. Ja. Twijfel ik even over haar naam. Pauwe, volgens mij. Ja. Pauwe. En die stelde dat ook voor. En dat vond ik eigenlijk wel een heel goed voorstel. Want dan kun je daar gewoon in de verkiezingen over zeggen. Maak je er gewoon een verkiezingsthema van? Ja, maak je er een verkiezingsonderwerp van. En dan kun je na de verkiezingen zeggen van dit stond in ons programma, dit gaan we uitvoeren. Mensen weten ook waar ze voor kiezen dan. Dat ging er niet meer door, want er waren nu al afspraken. Er is al een voorlopig contract, er is een bieding gedaan. Dat zou niet netjes zijn geweest, vonden de coalitiepartijen, om dat nog weer open te breken. Ja, dat snap ik aan de andere kant dan ook wel weer. Want anders blijf je alle kanten opgaan. Ja, ik kon me er ook wel iets bij voorstellen. Aan de andere kant, ik vind het nu ook niet netjes hoe het gegaan is. Heeft de gemeente zich een betrouwbare partner getoond? Hoe zeg je dat mooi? Ja, dat hangt er vanaf met wie je praat. Ik denk dat het gemeentebestuur niet zo heel veel te verwijten is. Bij het gemeentebestuur, de wethouders, die hadden er gewoon mee te maken dat zij, dat een van de coalitiepartijen, de VVD, niet voor de onderhandse verkoop aan de eigenaar van Floris 5 was. Met flink wat oppositiepartijen was dat een meerderheid. En daardoor ging die verkoop niet door en werd er gekozen voor een openbare verkoop. Ik vind dat niet heel betrouwbaar, maar dat kun je meer de gemeenteraad verwijten dan het gemeentebestuur. Ja, helder. Het gemeentebestuur wordt natuurlijk ook opgemaakt vanuit de raad. Dan moet je het zien. Ja, maar de raadsleden, laat ik maar zo zeggen, de wethouders konden hier niet zoveel aan doen. Nee, oké, helder. Hoe ziet de toekomst van het Ambachtsen Baljuwhuis eruit? Het wordt dus een boutique hotel met een restaurant. Nou, dat restaurant zit er al in, maar... Ja. En zoveel, en er moet dus nog nagedacht worden over hoe het een openbare functie krijgt. Ja, dat is eigenlijk de samenvatting van waar we nu staan. Ik ben heel benieuwd wat dat gaat opleveren. Ja, ik ook. Maar gelukkig kan ik in de volgende raadsperiode daar weer mee verder. Ja, inderdaad. Mits jullie genoeg stemmen halen natuurlijk. Ik wil het feestje niet van tevoren verpesten. Klein detail. Daar even kort nog over de verkiezingen
en de verkiezingspunten. De Socialistische Partij in Voorschoten. Is er al nagedacht over, hier gaan we ons hard voor maken, deze kant gaan we op, dit willen we? We hebben er nog niet over nagedacht. We hebben nog geen conceptverkiezingsprogramma liggen. Dat gaat er natuurlijk snel komen. Maar ja, we hebben natuurlijk wel een aantal punten vanuit zeg maar, het bestaan van onze partij, die gewoon voor ons heel belangrijk zijn. Het gaat om betaalbare woningbouw. Dat gaat om goede, toegankelijke, betaalbare zorg en jeugdzorg. Dat gaat om een betrouwbare overheid die niet te veel verspilt en eerlijke verdeling van de lasten onder de inwoners. Nou, prima. En dan voeg je nog één of twee lokale dingen toe en dan is er een verkiezingsprogramma, denk ik. Ja, maar dit is ook wel lokaal hoor. Dat zijn allemaal dingen die in Voorschoten heel erg spelen. Ja, iets met betaalbare woningen bijvoorbeeld. Ja, ja, dat klopt. Erik, hartelijk dank. Ik vond het even gezellig om bijgepraat te hebben over het onderwerp, over het Ambacht- en Bouwjaarhuis. Hou ons op de hoogte en richting de verkiezingen gaan we elkaar vast nog wel verder spreken. Is goed.